Vandaag zondag de 10e. We zijn bij de keuring van de dressuurpaarden. We hebben ook onze eigen vlam, zoals jullie kunnen zien. En de keuring heeft een aanvang genomen. Ik heb het begin niet gefilmd omdat wij middenin ergens aanwezig moesten zijn en voordraven. Ik kan jullie meedelen, alle vier de paarden van Nederland zijn er glansrijk doorheen gekomen. Ik zal er niet over, het een beetje wild zelfs, over deze meneer Pech uit Portugal, die moet nog een tweede keer draven. Dat is altijd heel spijtig natuurlijk. Je hoopt dat niemand afvalt. Zo'n lange rit, zo lang hier zijn. Mensen, wat ze kunnen doen als ze enigszins in orde zijn, dat ze alle paarden laten starten. Dan kunnen jullie eigen gedachten opmaken. Deze to the holding box, please. 244 to the holding box with the steward, please. Kunnen jullie horen, hij moet naar de holding box. Dat is natuurlijk niet goed. En dan gaan ze kijken of ze wat kunnen vinden. Kunnen ze niks vinden, dan denken ze dat het toch een licht probleem is. Dan mag hij morgen om 4:30 terug. En anders, als ze denken, meteen constateren dat er iets behoorlijk is, dan ben je klaar. We zien hier drie juryleden staan van de wedstrijd. Rechts de heer Rieksinger, in het midden is de voorage van ons land. En links Minako is een Japans jurylid. De veterinair die dit allemaal. Oeps, waar is die? Rooijasje, dat is Leo Jeffcott. Dat is de hoofdveterinair. Hij is van Australië. Een heel aardige man. Ik ben. Oh, wat zien we hier? Een kind in Penfolds Park samen met haar moeder op de wip. Hi, Jannik Jansen. Hi, mama. Hallo. Mama, ja. Dus de veterinaire keuring is net geweest. Ja. Hoe ging dat met Sally Nero? Ik vond het een beetje spannend, want hij was heel wild op het ringetje net voordat hij naar binnen ging. Ja, ik had ook de speeldoen. Ja, maar veel tijd. Ja. Oké, we zijn nou even met mama praten, toen, kleine man. En toen ging mama en Jannik Jansen, die gingen even een blokje om. En toen ging die voor de keuring en het was echt wauw. Iedereen had het erover hoe geweldig die liep. En ik helemaal blij dat die zonder kleerscheuren het overleefd heeft. Oké, okay. Hi Ian. Ian Miller komt net langs, die wil ik ook nog een keer. Daar gaat hij. Die gaat zijn 10e Olympiade doen hier. Dit is echt onvoorstelbaar. Nou ja, dat ging goed met die keuring. Ik heb gehoord die man wat ervoor bracht, die oude man, die deed het ook niet zo slecht. Het is maar goed dat hij nog een goede conditie heeft, anders kon hij hem niet bijhouden. Ja, nee, goed gedaan, chef. Oh, dankjewel mama. Nou, dit park is heel schitterend. Is normaal, dit is het binnenparkje van de racebaan. Daar zien we hele mooie Olympische ringen zijn er gebouwd. Dit is een heel mooi park waar de ruiters ook een galoppeerbaantje hebben. De military mensen kunnen hier wat sprongetjes maken. Ze kunnen daarachter tussen die bomen zien. En hier liggen ook nog wat losrijringen voor de dressuur. Ik zal even naar die kant heen pendelen. Daar liggen er nog twee. En achterdoor, waar die lampen aan zijn, die masten staan, zijn er nog twee ringen. Dus, mama, hoe... Wanneer ga jij rijden? Ik heb begrepen dat je de tweede wedstrijddag wil rijden, de 14e. Ja, ik wil de tweede dag, omdat Hans-Peter waarschijnlijk de eerste dag gaat rijden. En ik wil niet gelijk na hem rijden, omdat ik dat veel stress vind. Ik wil eerst rustig op hem voorbereiden en dan rustig op mezelf voorbereiden en op Sally Nero. Dus ik ga zeker de tweede dag starten. Oké. Okay. Nou ja, alle vier de paarden kwamen vlekkeloos door de keuring heen. Ze liepen er allemaal heel goed overheen, dus daar zijn we heel blij mee. De eerste rondje hebben we goed doorstaan. Bedankt voor dit korte gesprek en speel maar weer verder. Ja, we gaan op de glijbaan. Dag, Jannik Jansen. Dag.